zegt, u kunt wel een akkoord sluiten. Dat akkoord was aanvankelijk ook tot stand gekomen. Maar u raakt echt die lage rente niet kwijt, tenzij u afstapt van die uitkeringsregeling. En dat betekent dat u premie gaat betalen, maar in ruil voor die premie krijgt u niks terug. Althans niet een toezegging op een uitkering. Die premie die wordt dan in een potje gestopt en wordt belegd. En als u met pensioen bent, dan zullen we kijken hoeveel er dan in dat potje zit. En dan kunnen we uitrekenen of wij u een pensioen kunnen uitkeren, ja of nee, en hoe hoog dat pensioen zal zijn. Want, wat blijkt dan, als je een balans wil opmaken van een pensioenfonds op basis van een premiestelsel, dan hoef je niet meer verplichtingen te berekenen, want die zijn er niet. Er is alleen maar geld in het pensioenpotje en daartegenover staat de mogelijkheid dat je je dat zelf uitkeert, hè, en afhankelijk van hoe lang je leeft en hoe je die uitkering berekent. Maar in Nederland hebben wij een pensioenstelsel wat verplicht is. Hè. Dus als je gaat werken bij een bedrijf wat aangesloten is bij een pensioenfonds, dan moet je mee in dat pensioen. En dan moet je premie betalen. En op dit moment is dat niet zo erg. Even los van dat er niet geïndexeerd mag worden en dat de rekenregels niet goed zijn. Maar dat in het huidige systeem is dat niet zo erg, want u betaalt een premie en in ruil daarvoor krijgt u een toezegging. En in ruil daarvoor heeft u dus een vordering op het pensioenfonds. En als u met pensioen bent, moet het pensioenfonds dat uitkeren. Maar in de toekomst, bij een premieregeling, is dat anders. Dan moet je maar afwachten of er wat in die pot is overgebleven. En zoals Bart al zegt, die salarissen van pensioenbestuurders die worden alsmaar hoger. Dus of er nog wat in dat potje overblijft, hangt daar dan ook vanaf.